gevraagd is, hier mag ik een hartelijk applaus voor Rudy Fuchs. Als museumdirecteur of als conservator, als degene die omgaat met schilderijen, met kunstwerken en ze moet ophangen, dat is in feite mijn, dat is één wat ik kan. Ik kan een schilderij ophangen en zeggen. Dus ik heb gezegd, ik ben een handwerksman. Kijk, ik kan zeggen. En dan kijk je anders naar een schilderij dan wanneer je het restaureert. Als je het restaureert, dan kijk je naar de details, dan kijk je alleen maar naar de dingen. Waar je naar kijkt, is naar een schilderij, je kijkt naar datgene wat jou vervoert, wat jou meeneemt naar iets anders. Dat is de enige reden van een schilderij, wat hun rol is. Het is niet om iets te betekenen, om iets te beweren. Dat een kunstwerk iets is, iets onwaarschijnlijk. Dus het is een genade, het is een gift. Iemand zei, Jan Hoed, die zei ooit, dat ook zijn, wel een vriend, maar niet helemaal. Hij zei, wij zijn hier en de kunstenaars zijn daar. Dat is eigenlijk heel mooi. Wij vergeten altijd, of altijd heel vaak, die kunstwerken die zijn zo compleet als ze hier hangen. Hè? En hoe ze gemaakt zijn. Het komt voor iemand met kleur schiet. Ja, dat is ook, maar ook dat wordt dan gemaakt. Maar, dus een schilderij is compleet, bijvoorbeeld een Richterschilderij. Hè? Die zijn, of Polk, die zien er een beetje slordig uit, zo af en toe. Maar als je dan kijkt, zijn ze heel compleet gemaakt, compleet van A tot Z. Maar, dus ze geven de indruk dat ze klaar zijn. Ja. Maar zijn niet klaar, want ze leven verder en ieder is er meer van kijken. Als ik er naar kijk, gaat dat door. En dan kun je iets voorstellen, dus vanaf niets naar het onvergelijkbare, die stap. En dat is alleen de kunst ongeveer, in de cultuur, in de kunst, in de literatuur, in de muziek. Dat je vanuit niks iets gaat maken. Ja. Ja. Als je dus je bezig gaat met de biografie van poëzie, ik lees eigenlijk vanuit poëzie, meneer Lester. Ik lees maar die kunstboeken, ik lees maar zijn, ja, ik moet wel lezen. Je eigen stukjes. Maar ik lees het geschreven, maar deze dan nooit meer. Ja. Mijn droom zou zijn om een boek te schrijven voor één schilderij. Een heel boek over één schilderij? Eén schilderij. En weet je welk maar schilderij? Maar een lang boek, hè? En weet je al welk schilderij? Ja, wat dacht je? Moet je het wel nu weten als je het boek hebt. Victory Boogie Boogie. Precies. Ja. En elk van die blokjes van kleur hebben vier kanten, hè? Vier kanten. Elk blokje raakt in principe aan vier andere kleuren. En we hebben verschillende permutaties en dergelijke. Dus je kunt je voorstellen dat een schilderij met zoveel blokjes in die onbestemde ruimte van die vreemde ruit. En vervolgens, en dan die vier per blokje, dus dat is, als het 400 blokjes zijn, dan vier, dat is 1600. Passotopers. Danspasjes tussen kleuren en tussen formaten. Elk van die blokjes is ook anders van formaten. Want je kunt het niet moeilijk, en je wordt aan het vragen, duidelijk gemaakt dat het moeilijk is. Je kunt zeggen, het is moeilijk. Ja. Dat is niet zo, het is totaal niet moeilijk. En vooral die moderne kunst is het minst moeilijk. Kijk, dus als je dus gaat uitleggen of probeert te beschrijven, te zien, je moet eerst zien. Hè. Dus kijk, je moet onverschrokken kijken zonder lastige ruggespraak. Je moet vooral niet denken wat die bedenkt of wat die beweert. Of wat, je ziet iets wat je voor het eerst ziet. En wat de kunstenaar toen hij het voor het eerst maakte, ook voor het eerst zag. Kinderen tot 3 jaar hebben geen enkel probleem met kunst. Geen enkel probleem. Die begrijpen dat het zo gaat. Als ze zelf ook tekenen hebben. Die begrijpen niet dat. Dan gaan ze naar school. En dan komt de meester en zegt, het is moeilijk. En dat is alles wat ze leren. Als ze leren dat het moeilijk is. Het enige feit in de kunst is het kunstwerk zelf. Zoals ze uit de goede kunst. En meestal kan zijn verleiders. Ja, dat goede kunst zijn, die verleiden je. Met hun werk en ook met hun karakter, soms ook. Er zijn ook vreselijke aardklukken bij natuurlijk, klootzakken, zeg maar.
Maar ze hebben iets onverwisselbaars, ze zijn toch bijzonder. Wij zijn hier, zij zijn daar.